Een vreemde taart. Joet is het Cornelia haar jitje. Jan en Joe helpt Tomke om de kamer te versieren. Er hingen slingers en vlagjes, ballonnen. En ze had de stoel van Cornelia ook versierd. Cornelia vindt het prachtig. Oh, wat is het hier gezellig. Krijgen we nou taart, Cornelia? Nee, de taart is er dan net eens. De bakker zal hem haast brengen. Ik zal eerst onder de douche en mij verklaren voor het feest. Voel je hem de doorhiepen wanneer de bakker komt? Ja, we zullen er goed om denken. Even later gaat de doorbel. Ja! Daar is de bakker mij de taart. Ik doe de doorhiepen. Tomke en Jan en Joe stowen naar de door. Hé jongens, is Cornelia er? Ik heb wel lekkere taart voor haar. Ja, mij maar. Ik breng hem wel naar de keuken. Oh, nou, net vallen lid heer. Ik heb hem extra mooi versierd van Cornelia. Nou, hoi. Heel voorzichtig sjouwt Tomke de grutte doorzen naar de keuken. Daar zet er hem op de tafeldel. Jan en Joe is nieuwsgierig. Zullen we de taart even besjen? Ik weet net dat Cornelia dat wel laaien wil. Het is haar taart. Cornelia shut het om eens net. Die stiet onder de douche. Oké. Tomke doet het lid van de dozen. Daar stiert een prachtige groene taart. Versierd met slagremmen, bijkes en chocolades. Cornelia haar namen stiet er ook op, voor chocoladeletters. Wat een mooie taart. En hij roept zo lekker. Ik ben gek op slagremmen. Even spreeuwen, hè? Tomke steekt een vinger in de slagremmen. Dan doet er hem in de moelen. Oh, heerlijk. Maar je kijk wat proeven? Jan en Joe giet ek met de vinger terug het witte kwot. Dan slikken ze de slagremmen eraf. Oh, hartstikke lekker. Hé, ik wil ook wat. Romke doet zijn poortje door de slagremmen. Hij maakt het een heel spoor. Tomke neemt nog een pruwke. En Werrien en Jan en Joe ek. Oh, zo lekker. Ik kan gewoon net opbloeien. En nou zijn je bijken. Ik wil een chocolaatje proeven. Maar wat slagremmen. Inien roept Romke. Ah, die hele taart is keel. Tomke schrikt. Romke had gelijk. In de dozen stiet alleen nog een groene, kele cake. Oh, wat zo Cornelia's is ze. Haar mooie feesttaart. Helemaal bedoelen. Misschien maakt ze er wel een koelen. Of ze wordt leuk. Dan is het geen feest meer. We moeten wat bedenken. Tomke en Jan en Joe denken en denken. Dan jaren ze Cornelia al op het trap. Kou het lid op de dozen. En wat doet Tomke dan? Hij krijgt de dozen met de taart en liet de dozen pardoes op de groen vallen. Daar leidt de taart. Op een kop op een vlier. Dan komt Cornelia de kamer in. Had de bakker de taart al bracht? Inien Oh, schudt ze de dozen op een groen lissen. wat is dit? De bakker had de taart vallen litten. De dozen die klierden met de handen. De bakker die schrok zo. Hij is kou uitnaaid. Dat is ik een rare boer. Als de taart nog maar net bedoorn is. Cornelia krijgt de taartdozen van een vlier. Heel stadig doet ze het lid eraf. Och, heen. Alle slagrem is voort. Wat een rare boer. Nou, ik zal de bakker opbellen. Dit kist ze net. Tomke schrikt. Nee, Als Cornelia de bakker bellet, komt alles uit. nee, net bel je. We kunnen de taart zelfs wel versieren. Daar stond eens wel zo'n spuitbus met slagremmen. Ja, dat is ik zo. En ik ga misschien ook nog wel mooie blomkes verzoeken voor op het taart. En de hagelslag, dat kan er ook wel op. Maar wij de taart versieren, Cornelia?
we toch het meisje aan. Ik spuit je de slagroom erop en Jim toch al het orenkort. Janne Joe en Tomke doch een goed haar best. Na een skofke is de taart klaar. Wat is dit een prachtige taart, worden. Ja, hij is nog volle mooier als eerst. Hé? Hoe wist u dat? Jim had ons net schoon. Janne Joe krijgt een kleur. Oeps, Had ze het haast verklapt. dat denk ik. Cornelia lakert. Ze had er bij wel trouw, maar ze zei het niet. Ze wil het feest net begerren. Nou, wat zes Jim? Zullen wij de taart maar eens proeven? Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.